In een ander filmpje heb ik jou laten zien over de letterspelmat. En ik zal even een linkje plaatsen naar dit filmpje onderin, dus bij de beschrijving van dit filmpje. Dit kan je dus in een ander filmpje zien. En vandaag ga ik jou over de cijferspelmat laten zien. Het is een leuke wijze om cijfers te leren en te oefenen met sommetjes en een beetje te leren hoe dat nou werkt met de getallen, optellen, aftrekken, keer enzovoorts. Maar dan gewoon door lekker met je lichaam bezig te zijn en zo de getallen te verkennen. Zoals je hier kan zien, het is gewoon echt groot. Het is heel erg groot. Het is, als ik even uit mijn hoofd zeg, 1,70 meter bij 1,40 meter groot. Dus daar kunnen gewoon echt verschillende kinderen heerlijk mee spelen en allemaal gewoon toch goed aan bod komen. Als je naar mijn handen kijkt, ik heb nog steeds kleine handen, een beetje kindermaat handen. Ik geloof toen ik juf van groep 7, groep 8 was, waren mijn handen ongeveer even groot als de meeste meisjes. Dus ik kan mezelf wel goed als maat gebruiken hier. Dus één hok, daar passen dus kinderhandjes in tot en met groep 8 passen daar wel mooi in. Het matje is ook heel mooi te gebruiken voor kinderen van groep 3 tot en met groep 8. Omdat het namelijk gaat over plus, min, vermenigvuldigen en delen. Hè. Vermenigvuldigen is keer, maal, denk aan de tafels. En delen, dat zijn dus deelsommen. Dan kan je het dus voor alle groepen gebruiken. Want ze kunnen allemaal met hun eigen type sommen mee aan de slag. Mijn jongste zoontje zit in groep 3. Dus die is nog gewoon druk bezig met de cijfers. Tot de zomervakantie was hij nog vooral de cijfers tot en met 20 aan het oefenen. Nu kent hij gelukkig al de cijfers tot en met 100. En dan is dit gewoon een heel leuk spelletje erbij. Want dan zeg ik bijvoorbeeld van ga op 66 staan. En dan gaat hij gewoon met zijn voeten gaat hij erop staan. Of ga op 49 staan. Nou gaat hij daarop staan. Of dan zeg ik van ga op 5 staan en doe er dan 2 bij. Nou, dan moet hij dus 2 stapjes opzij doen. Hoeveel heb je dan? 7. Dus zo is het ook een hele leuke wijze voor hem om kennis te maken. Niet alleen met de getallen en de cijfers, want dat gaat dan wel lekker goed. Maar ook een beetje met de plussommen en met de minsommen. Want dan ziet hij eigenlijk gewoon lijfelijk wat er dan gebeurt. Hè? Want anders heb je alleen maar kale sommetjes in je schrift. 5 plus 2 is 7. Maar wat gebeurt er dan nu precies? Nou, dan ziet hij dus van dat betekent dus 2 stapjes opzij op het 100-veld. Nou, dat is gewoon wel heel erg leuk om te spelen. Mijn oudste zoontje, die zit in groep 5. En hij is dan vooral bezig met hoe zitten dan dus de cijfers in elkaar op een 100-veld. Want dan gaat hij bijvoorbeeld op 56 staan. En dan zeg ik van haal daar dan eens 10 ervan af. Nou, wat heb je dan? En in het begin zie ik hem ook echt zo kijken van, hoeveel is dat? 10 eraf. En als hij dan vaak genoeg meespeelt, heeft hij dus geleerd van, wacht even. Hier zijn steeds 10 erbij en terug 10 eraf. Zo ziet dat er dus uit. En dat is dus gewoon heel erg leuk, maar ook heel erg handig voor hem om gewoon inzicht te krijgen in de opbouw van de getallen. En dat maakt dan ook gelijk straks op school het uitrekenen van de sommen een stuk makkelijker. Want dan heeft hij het hier thuis op een andere wijze en op een hele leuke wijze ook gewoon geleerd. Want dit is gewoon natuurlijk echt gaaf. Zo'n hele grote mat in huis. En ga maar spelen. Ga maar met die getallen spelen. En ze kunnen ook gewoon leuk met z'n tweeën samen spelen, elkaar dan opdrachten geven. En dan weet gewoon de oudste dat hij gewoon goed moet nadenken dat het niet te moeilijke opdrachten zijn natuurlijk voor de jongste. En de jongste die kan natuurlijk, die vindt het gewoon wat lastiger om hele moeilijke sommen te bedenken. Dus wat hij ook bedenkt, het is gewoon goed te doen door de oudste. Dus dat is wel hartstikke leuk. Ik ga zo meteen trouwens ook wat foto's aan jullie laten zien terwijl ik praat. Want het is best moeilijk voor mij om dit goed te filmen en goed te laten zien. Maar ik denk dat ik je zo wel een beeld heb kunnen geven van hoe groot dit is. En als je het dan zou kunnen zien voor kinderhanden en kindervoeten. Hoe lekker dat dan is om gewoon met groot materiaal en je eigen lichaam daar gewoon te staan bewegen en te spelen en met cijfers bezig te gaan. En er is ook een lettermat dus en met letters bezig te gaan. Dus dat is wel heel erg leuk. Dan ga ik de rest denk ik ook maar met foto's even laten zien. Want boven in de hoekje, dat ga ik je nog wel even proberen te laten zien. Hierboven zie je namelijk de plus, de min en de keer en delen.
Hierboven kun je dat dus gewoon goed zien. Je ziet daar plus, min, keer en delen. Op 4 plekken op de mat, hè? Dus links boven in de hoek, rechts boven in de hoek. En hetzelfde geldt ook onderaan. Links onderaan in de hoek en rechts onderaan in de hoek heb je dus deze 4 rekensymbolen. En dat maakt het gewoon wel heel erg leuk en heel erg handig. Kinderen kunnen hier ook echt met handen en voeten op. Zo zeg ik bijvoorbeeld ook wel eens tegen mijn oudste zoon van doe eens 66 plus 13. En dan heeft hij zijn ene hand op 66, zijn andere hand op plus. En dan zijn ene voet op 13 en zijn andere voet op een antwoord. En dan moet ik natuurlijk wel getallen pakken waar hij dan bij kan, want zo lang is hij dan dus niet. Nou, dan denk je dus aan kinderen in de bovenbouw. Die zijn al wat groter, dus die kunnen zich wel wat beter hier uitrekken. Dan is het gewoon heerlijk om zo lekker even een beetje uit te leven, lekker bezig te zijn en ineens een keer lekker gek te doen en allerlei kronkels te gaan staan, terwijl je ook nog eens leuk aan het rekenen bent. Dus dat is wel heel, heel gezellig en gewoon leuk. Ik vind de mat heel vrolijk. Het ziet er vrolijk uit met heel veel leuke kleurtjes. Het is aantrekkelijk. Kinderen hebben echt zin om hiermee aan de slag te gaan. Ze vinden het gewoon echt heel leuk om te doen. Maar ook leuk om dit samen te doen. Ik zit wel een beetje naar de kleurtjes te kijken. En ik denk wel, misschien hadden de kleuren anders ingezet kunnen worden. Dat het ook echt duidelijker wordt. Dat het een functie heeft. Dat het zeg maar een honderdtal anders uitbeeldt. Als ik een beetje zo kijk, dan denk ik wel... misschien dat een heel tiental, een heel rijtje, zeg maar, 10 getallen dezelfde kleur hadden kunnen hebben. Om dat echt duidelijker te maken voor kinderen van hoe wordt dit dus opgebouwd? Hoe moeten ze dit zien? Of dat misschien juist de getallen een heel rijtje onder elkaar, dat je dan bijvoorbeeld de 5 steeds dezelfde kleur geeft en dat dan het tiental dat steeds een andere kleur heeft. Hè? Dus dat bijvoorbeeld 11 tot en met 20, het voorste getal is allemaal rood bijvoorbeeld. En het achterste dat heeft dus iedere keer een ander kleurtje. Maar dat ze bijvoorbeeld wel in een rij van beneden naar boven of van boven naar beneden kunnen zien van hé, het is steeds de 5. En die heeft dus steeds dezelfde kleur, waardoor dat dus duidelijker opvalt. Van nou, zo zit dus een 100 veld in elkaar. Maar zo zitten de getallen ook in elkaar ten opzichte van elkaar. 10 minder, dan blijft nog steeds die 5 staan. 10 meer, blijft nog steeds die 5 staan. Het is alleen een ander tiental. Dus wel zit ik te denken, misschien dat de kleuren... Ja, als dat anders ingezet had kunnen worden... Dan zou het misschien toch weer een stuk toevoegen bij hoe kinderen dus de getallen leren. Ja, je kan dit materiaal wassen en je kan het zelfs strijken, mocht het nodig zijn. Hè. Is het echt zo vies geworden dat je het een keertje moet kunnen wassen en strijken, dan is dat mogelijk. Het materiaal is heel stevig. Het is gewoon echt lekker stevig. Niet geweven. Het is dus niet geweven materiaal en dat moet dus op zich wel heel goed en heel erg lang meegaan. Ik hoop dat ik jou goed heb kunnen laten zien en ook uitleggen wat dit voor mat is. Er zijn gewoon heel veel leuke spelletjes wat je ermee zou doen. Heel veel leuke rekenspelletjes wat je ermee kan bedenken. Ik ga een review ook uitgebreid opschrijven op mijn website. En daar zal ik ook wel wat spelideetjes bij doen. Dus dan helpt dat je weer goed op weg. Ik heb de cijfermat gekregen van trendyspeelgoed.nl. En ik zal ook een linkje even in de beschrijving van dit filmpje en ook op mijn website even een linkje plaatsen naar de website waar ik dit dan van heb gekregen. En dan zal ik er ook even bij schrijven hoeveel het kost. Ik hoop dat je het filmpje leuk vond. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doepa doe!